Ja, ik ben Lenny Vries, hè. En ik ben geboren en getogen in Suriname, Paramaribo, hè. Ja, en ben op mijn 19e jaar hier naar Nederland gekomen om, om me verder te ontwikkelen in het middeleeuwen gebeuren dan, hè. Om de musea's en zo te bezoeken en zo, en kastelen. Want zoals je weet, hebben we dus in Suriname geen kastelen en geen ridders gehad natuurlijk daar zo tussen, hè. Dus ja, en dat is mijn passie dus hier. Dus vandaar dat ik dus dan stukjes aan beetjes ben begonnen om dat allemaal hier zo op te bouwen natuurlijk dan, hè. Ja, en dit, onmiskenbaar, de wapenkamer. Ja, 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 ja. De wapenkamer is natuurlijk ja, heel belangrijk dan ja, voor de verdediging natuurlijk, hè, voor het kasteel. Hè, en ja, en voor indringers natuurlijk, hè, dat was heel belangrijk. En er altijd van, ja, als je de wapens hebt, dan hou je de indringers buiten dus dan, hè. Ja, we staan hier in de herberg dan, hè. Dit is ja, het meest interessante gedeelte van het museum dus dan, hè. Of van het kasteelmuseum, hè. Ja, hier, zoals vroeger was sowieso de herberg de plaats waar men dus ja, alle nieuwtjes kon horen natuurlijk dan en zo dan, hè. En kon je dus natuurlijk wat drinken daarbij en zo, hè. Meestal was het bier dan, hè. En dan moet ik nog ook bij zeggen, de bier van vroeger, dat was nog niet zo sterk dan, hè. Dat was 2%, hè. Maar als je natuurlijk heel veel drinkt, dan word je dus, dan kan het ook behoorlijk, dus ja, dan word je ook behoorlijk aangeslagen daarvan dan, hè. Ik kom overal ja, alle steden van Nederland waar ik dus, die bij het water zijn, waar ik dus terecht kan natuurlijk. Hè. En in Duitsland, België, Zwitserland, Oostenrijk, Frankrijk en zo. Dus ja, heel veel steden van Europa dus. En hè, kom ik dan ook natuurlijk. Hè. En hoe reageren de mensen? Ja, heel enthousiast, hè. Ja, dat is natuurlijk, want ja, dit hebben ze nog nooit van hun leven gezien. Dus dan, hè, die mensen die staan helemaal perplex en zo. En gelijk een fototoestel of hun smartphone dus gelijk halen en foto's maken en zo, hè. Ja, dit is ja, heel enthousiast. Hè.